Het kan aan mij liggen hoor, maar ik heb het gevoel dat D66 de laatste weken, maanden toch een beetje de weg kwijt is. De eigen koers kwijt is. Ik loop hier in deel van de Tweede Kamer, waar D66 gehuisvest is. Hier hangt de posters. Nu vooruit, was de laatste slogan. Dat heeft D66 ook wel bewezen. Het speelde een belangrijke bemiddelende rol tussen oppositie en coalitie. Regeringspartijen die geen meerderheid hebben in de Eerste Kamer. En door onderhandelingen, daar vaak het voortouw innemend, wist D66 ook voor zichzelf heel veel binnen te halen. Een bestuurlijke en verantwoordelijke rol, passend bij die partij die in het centrum van de macht functioneert. Maar wel eigenzinnig liberaal, anders dan het liberalisme van de VVD. Een duidelijk eigen geluid en een duidelijk eigen koers. Maar nu, de laatste tijd, lijkt D66 ineens veel meer naar links op te schuiven. Misschien onder invloed, ik denk zeker onder invloed, van Jesse Klaver, het wonderkind van GroenLinks. Die een hele linkse koers gaat varen met GroenLinks. En daarbij heel goed scoort, ook onder jongeren. In sommige peilingen 3 zetels groter, 16 zetels voor hem en 13 maar voor D66. Daar worden ze natuurlijk benauwd van. Dan zie je D66 ook naar links schuiven. Maar ja, gaat ze dat helpen? Want dan verlies je misschien weer die mensen die toch dat eigenzinnige, liberale geluid in dat midden willen horen. Ik heb het gevoel dat D66 niet goed weet hoe zich nu te positioneren op weg naar die volgende verkiezingen. Wat maakt je zo bijzonder? Waarom zou je dan D66 stemmen? Wil je echt links? Nou, dan kun je beter op Jesse Klaver stemmen. Wil je echt rechts? Ja, dan is dat de VVD en misschien zelfs wel het CDA. Wat is nou die bijzondere rol van D66? Daar zijn ze volgens mij niet uit. En als je gaat zwalken, overal wat wegpikt, een beetje bij links, misschien wel veel meer bij links, weer bij rechts, alsof je iedereen te vriend probeert te houden, ja, dan ga je ze waarschijnlijk allemaal verliezen. Misschien moet D66 nog eens heel goed nadenken over deze verkiezingsleus. Het beste resultaat ooit. Het redelijk alternatief. Toen onderscheidde de partij zich. Dat moeten ze volgens mij blijven doen. Want gaan lijken op links of gaan lijken op rechts, dat gaat ze niet helpen. Het redelijk alternatief zou misschien weer een nieuwe slogan voor D66 kunnen blijken.